أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Over de wonden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in de strijd zijn als volgt. Volgens de overlevering van Hazrat ibn Abbas verklaarde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam destijds: de toorn van Allah is zwaar voor een persoon die de boodschapper van Allah doodt op de weg van Allah. En de toorn van Allah wordt ernstig over een natie, waardoor het gezicht van de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam gaat bloeden. Er is een overlevering van Tabrani dat toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gewond raakte, hij zei: de toorn van Allah is zeer ernstig over de natie die het gezegende gezicht van Allahs boodschapper schaadt. Toen, na enige tijd, zei hij: O Allah, vergeef mijn volk, want zij weten het niet. Zij hebben geen kennis. Deze overlevering is ook te vinden in de Sahihain, namelijk Bukhari en Muslim, dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef herhalen: O Allah, vergeef mijn volk, want zij weten het niet. Dus zijn barmhartigheid, die geheel geschilderd was in de goddelijke kleuren van Allah de Almachtige, wist toch de overhand te krijgen, zelfs in zo'n toestand toen hij gewond raakte en bloedde. Desondanks bad hij: de woede van Allah barst los, wanneer mensen zijn boodschapper en geliefde sallallahu alaihi wasallam onderdrukken. Maar o Allah, de onderdrukking die ze begaan is te wijten aan hun gebrek aan kennis en dwaasheid. Vergeef ze. Stuur uw toorn niet op hen neer vanwege hun fouten. O Allah, zegen Mohammed sallallahu alaihi wasallam en het volk van Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Wat een demonstratie van vriendelijkheid en barmhartigheid. Sahih al-Bukhari verhaalt dit incident op de volgende manier. Hazrat Abdullah bin Mas'ud zegt: het is alsof ik de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zelfs nu zie, dat hij de toestand van een profeet vertelt, wiens natie hem hevig sloeg, totdat hij onder het bloed zat. Hij veegde het bloed van zijn gezicht en bleef maar zeggen: O Allah, vergeef mijn natie, want zij weten het niet, ze hebben geen kennis.
In verband met dit heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib beschreven in zijn boek Het leven en karakter van het zegel der profeten dat bij het bereiken van de bergpas met de hulp van Hazrat Ali radiyallahu anhu de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn wonden schoonmaakte. Met grote moeite gebruikte Abu Ubaidah bin al-Jarrah zijn tanden om de 2 ringen eruit te trekken die diep in de wang van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam waren gezonken. Bij deze poging braken ook 2 van zijn eigen tanden. Destijds waren de wonden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heel hevig aan het bloeden. En toen hij dit bloed zag, zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met intens verdriet: hoe zal zo'n volk bloeien, die het gelaat van hun profeet hebben bezoedeld met zijn eigen bloed, alleen in de misdaad dat hij ze tot God roept? Hierna zweeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam enige tijd en toen zei hij: O mijn Allah, vergeef mijn volk, want ze hebben deze fout uit onwetendheid begaan en ze weten het niet. Er wordt verteld dat bij deze gelegenheid het volgende vers werd geopenbaard. De kwestie van bestraffing en vergeving ligt in de hand van Allah. Gij hebt met de zaak niets uitstaande. Allah zal vergeven wie hij wil en straffen wie hij wil. Hij schrijft verder: Fatima az-Zahra, die uit Medina was gekomen na het horen van de vreselijke berichten over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, bereikte kort daarna ook Uhud. Zodra ze aankwam, begon ze de wonden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te wassen, maar het bloeden wilde maar niet stoppen. Uiteindelijk verbrandde Hazrat Fatima een mat van stro en bracht de verbrande as aan op de wond van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Pas toen werd zijn bloed gestild. Op dat moment hielpen ook andere vrouwen de gewonde metgezellen, waardoor ze beloning verworven. Hazrat Khalifatul Masih II radiyallahu ta'ala anhu vertelt dit incident op de volgende manier. Tijdens de slag van Uhud raakte een steen de helm van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de ringen van de helm bleven in zijn gezicht steken. Hij raakte bewusteloos en viel op de lichamen van die metgezellen, die de marteldood stierven terwijl ze om hem heen vochten. Hierna vielen de lichamen van enkele andere metgezellen bovenop zijn gezegende lichaam. En mensen dachten dat hij vermoord was. Maar toen hij uit de sloot werd gehaald en hij weer bij bewustzijn kwam, dacht hij er niet eens aan dat de vijand hem verwondde, zijn tanden brak, zijn familie, geliefden en vrienden martelde. Integendeel, toen hij weer bij bewustzijn kwam, bad hij: Mijn Heer, deze mensen konden mijn status niet herkennen. Heb dus genade met hen en vergeef hun zonden. Er wordt ook melding gemaakt van engelen die verschenen en vechten tijdens de slag om Uhud. Hazrat Sa'd bin Waqqas vertelt: op de dag van Uhud zag ik 2 mannen rechts en links van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Ze droegen witte kleren en waren hevig aan het vechten. Ik had deze 2 nog nooit eerder gezien, noch daarna. Dus het waren Jibrail a.s. en Mikail a.s. En Bayhaqi rapporteert dit. Vervolgens vertelt Mujahid dit ook. Engelen vochten alleen tijdens de slag bij Badr. Bayhaqi bedoelt dat toen de moslims de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ongehoorzaam waren en niet standvastig op het bevel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleven, de engelen in die tijd niet vochten. Dit verwijst naar degenen die de bergpas bewaakten. Dat wanneer zij het voorbeeld van gehoorzaamheid toonden en geduldig bleven, de engelen hen beschermden. Toen ze ongeduld toonden, toen tilden de engelen hun sluier van bescherming op. En Allah weet het beste. In verband hiermee heeft Mohammed bin Omar overgeleverd van zijn oudsten, betreffende de volgende woorden van Allah de Almachtige.
Ja, als jij standvastig en rechtvaardig bent. Hij zei dat ze niet geduldig bleven en renden. Daarom kwam er geen hulp naar hen toe. Hij heeft ook verteld wat zijn oudsten zeiden, dat toen Musab bin Umair werd gemarteld, een engel in de vorm van Musab bin Umair het spandoek vastpakte en dat de engelen op die dag verschenen, maar ze vochten niet. Terwijl hij deze scènes beschreef, heeft Haris bin Asimma verklaard: op de dag van de slag bij Uhud was de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in de vallei. Hij vroeg mij over Hazrat Abdurrahman bin Auf. Dus antwoordde ik zag hem bij de berghelling. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: de engelen vechten zeker met hem mee. Harith vervolgt: toen ik terugkeerde naar Abdurrahman, zag ik 7 ongelovigen dood om hem heen liggen. Dus ik zei: je rechterhand is succesvol geweest. Heb je ze allemaal zelf vermoord? Hij antwoordde: ik heb deze gedood, maar die zijn vermoord door mensen van wie ik niet eens getuige was. Ik zei toen: hoe waar was het woord van God en zijn boodschapper, dat de engelen hem hielpen. Ibn Sa'ad heeft op gezag van Abdullah bin Fazl bin Abbas overgeleverd, die verklaarde: nadat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het vaandel had verleend aan Musab bin Umair en hij werd gemarteld, een engel in de gelijkenis van Musab het vaandel vastpakte. Hierop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: o Musab, ga heen. De engel wendde zich toen tot hem en zei: ik ben Musab niet. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam realiseerde zich toen dat dit een engel was en dat hij werd bijgestaan door de engelen. Mohammed bin Thabit vertelt: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde op de dag van de slag van Uhud: o Musab, ga heen. Abdurrahman bin Auf zei toen: o boodschapper van Allah, werd Musab niet gemarteld? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: inderdaad, maar er is een engel in zijn plaats aangesteld en kreeg zijn naam. Allama ibn Asakir vertelt, op gezag van Sa'ad bin Abi Waqqas, die verklaarde: op de dag van de slag bij Uhud was ik er getuige van dat, terwijl ik een pijl afschoot, een mooi persoon die witte kleren droeg die pijl aan mij zou teruggeven. Ik herkende hem niet en uiteindelijk geloofde ik dat hij een engel was. Omer bin Ishaq vertelt: op de dag van de slag bij Uhud waren de mensen verstrooid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En terwijl Saad naast hem pijlen afschoot, pakte een jongere de pijlen en gaf ze aan hem. Elke keer dat hij een pijl afschoot, haalde de jongere het terug. Hij zei: o Abu Ishaq, laat je pijlen vliegen. Toen de strijd voorbij was. O Abu Ishaq, laat je pijlen vliegen. Toen de strijd voorbij was, kon hij die jongere nergens vinden. Nog wist iemand wie hij was. Allama Bayhaqi heeft overgeleverd op gezag van Urwa, die verklaarde: in overeenstemming met de belofte van Allah de Almachtige, en Allah heeft u zeker zijn belofte waargemaakt, dat als resultaat van hun geduld en rechtvaardigheid hij hen zou helpen met 5000 engelen, heeft hij deze belofte inderdaad waargemaakt. Toen zij er echter niet in slaagden de instructies van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op te volgen, toen zij hun gelederen verlieten en de boogschutters uit hun verlangen naar de wereld geen acht hebben geslagen op de instructies van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om hun positie niet te verlaten, werd de hulp van de engelen weggenomen en Allah de Almachtige openbaarde het vers: en Allah heeft jullie zeker zijn belofte waargemaakt, toen jij hen met zijn toestemming doodde en vernietigde. Het was toen dat Allah de Almachtige zijn belofte vervulde en hun de overwinning toonde. Maar toen zij de instructies niet opvolgden, plaatste hij ze in een beproeving. In een van zijn preken vertelde Hazrat Khalifatul Masih IV rahimahullah ta'ala dit incident. De tulbanden droegen en een uniform droegen.
Toen de metgezellen getuigen waren van de engelen in verschillende omstandigheden, werden ze gezien met zwarte tulbanden. Toen de vertellingen werden samengesteld, stonden ze versteld. Echter, precies zoals de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft uitgelegd, van hevig aanvallend, werd aldus verordend. En dat was precies wat er gebeurde. De engelen waarvan men getuige was tijdens de slag van Uhud, droegen rode tulbanden als teken. De rode kleur brengt een boodschap van verdriet over. De metgezellen hadden echter nog nooit zoveel verdriet in hun hele leven meegemaakt, zoals ze deden tijdens de slag van Uhud, als resultaat van de wonden opgelopen door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Ze ontvingen het ene bericht van verdriet na het andere, en zij verzonken in angst. Daarom, voor het teken van de engelen tijdens deze strijd, de gekozen kleur, dat wil zeggen rood, beelde een aspect van verdriet, bloed en angst uit. Er zijn veel incidenten die de vastberadenheid en onbaatzuchtigheid van de metgezellen benadrukken tijdens deze strijd. En hoe zij zichzelf opofferden om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te beschermen. Met betrekking tot Hazrat Anas bin Nadr Ansari radiyallahu anhu is er een verhaal waarin Hazrat Anas heeft gezegd: mijn oom Hazrat Anas bin Nadr Ansari radiyallahu anhu kon niet deelnemen aan de slag bij Badr. Dus hij zei: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik was afwezig in de eerste strijd waarin u tegen de afgodendienaars vocht. Als Allah mij toestaat de afgodendienaars in de strijd te bevechten, zal hij zeker zien wat ik zal doen. Dus op de dag van de slag bij Uhud, toen de moslims zich van het slagveld hadden verspreid, zei hij: o Allah, mijn excuses voor wat ze hebben gedaan. Hij verwees naar zijn metgezellen, dat wil zeggen de moslims die zich hadden verspreid. Hij zei toen: ik houd mijzelf voor u vrij van wat zij hebben gedaan. Dat wil zeggen, verwijzend naar de afgodendienaars, de mushrikeen. Hij ging toen naar buiten en ontmoette Hazrat Sa'd bin Mu'adh. Hij zei tegen hem: o Sa'd bin Mu'adh, paradijs. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: bij de heer van Nadr, ik ruik zijn zoete geur van Uhud. Hazrat Sa'd zei: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, dan heb ik gefaald in wat hij ook heeft gedaan. Toen hij dit incident aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertelde, zei hij: de manier waarop hij zo heldhaftig en onbevreesd vocht, ik was niet in staat hetzelfde te doen. Hazrat Anas vertelde: we vonden meer dan 80 wonden bij hem, van slagen van zwaarden, speren en pijlen. Toen we hem vonden, was hij al gemarteld, en de afgodendienaars hadden zijn lichaam al verminkt. Afgezien van zijn zus kon niemand hem herkennen. Hazrat Anas herkende hem aan de markering op zijn vingerafdruk. Hazrat Anas heeft overgeleverd: we voelden dat het volgende vers was geopenbaard met betrekking tot hem en anderen zoals hij. Onder de gelovigen bevinden zich mannen die trouw zijn geweest aan het verbond dat zij met Allah hebben gesloten. Ibn Ishaq stelt dat Anas bin Nadr, de oom van Anas bin Malik, een groep van de Muhajirin passeerde, inclusief Talha bin Ubaidullah, Umar bin al-Khattab enzovoort, en een paar Ansar die zaten. Anas vroeg hen waarom ze zaten. Ze antwoordden dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was vermoord. Hazrat Anas antwoordde: wat voor zin heeft het leven dan? Je moet deze wereld verlaten op de manier waarop hij deed. Anas richtte vervolgens zijn aandacht op de ongelovigen en vocht moedig totdat hij werd gemarteld. Anas bin Malik werd naar hem vernoemd. Anas bin Malik zegt: op die dag vonden we Anas bin Nadr en zijn lichaam had 70 wonden. Niemand kon zijn lichaam herkennen, behalve zijn zus. Ze herkende hem aan zijn vingertoppen. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib schrijft: destijds volgde er een zeer gevaarlijke oorlog.
En dit was een tijd van grote beproevingen en verdrukking voor de moslims. Zoals hierboven vermeld bij het horen van het nieuws over het martelaarschap van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verloren veel metgezellen hun ijver en ze werden hopeloos in de strijd en gingen naar de ene kant van het slagveld. Hazrat Umar was ook onder deze mensen. Deze mensen zaten aan de ene kant van het slagveld toen een metgezel genaamd Anas bin Nadr Ansari radiyallahu anhu toevallig aankwam. En toen hij ze zag, begon hij te zeggen: "Wat doe je hier?" Zij antwoordden: "De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is gemarteld. Wat valt er nu te winnen uit de strijd?" "Dit is precies de tijd voor de strijd," antwoordde Anas, "zodat wij ook de dood kunnen bereiken, die is verworven door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En wat een plezier is er toch dan in het leven na het heengaan van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam." Toen kwam Saad bin Mu'adh radiyallahu anhu naar hem toe en Anas zei: "Saad, ik ruik de geur van het paradijs vanaf deze berg." Hierna drong Anas radiyallahu anhu de vijandelijke gelederen binnen en werd gemarteld in de strijd. Na de oorlog bleek dat zijn lichaam ruim 80 wonden had opgelopen en niemand kon zijn dode lichaam herkennen. Uiteindelijk identificeerde zijn zus hem aan de hand van een merkteken op zijn vinger. Hazrat Khalifatul Masih II radiyallahu anhu heeft dit incident ook als volgt vermeld. De oom van Hazrat Anas bin Malik was ook aanwezig in de slag om Uhud en hij toonde grote moed. Hij vocht dapper en weerde talloze aanvallen door de ongelovigen op de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam af. Uiteindelijk kregen zij de overhand en na de overwinning verzamelden de moslims de krijgsgevangenen en hielden zich bezig met het verzamelen van buit en proviand. De onwetende vijand bestempelt dit als plundering. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu zegt dat toen de oorlog eindigde en zij de oorlogsbuit aan het verzamelen waren, de vijanden van de islam dit bestempelden als plundering. Integendeel, dit is geen plundering. Dit is eerder een manier waarop de vijand zwakker wordt. Niettemin, hij dacht dat zijn werk gedaan was. Hij had destijds honger en hij had een paar dadels met hem. Hij verplaatste zich op een afstand van het slagveld en liep rond in vreugde over de overwinning en begon dadels te eten. Terwijl hij dadels at en rondliep, ging hij opzij. Hij zag een rots waarop Hazrat Umar radiyallahu anhu zat te huilen. Anas zag Hazrat Umar en was verrast, aangezien vandaag een dag was van gejubel, geluk en elkaar aanmoedigen. Waarom huilde hij bij zo'n gelegenheid? En dus richtte hij zich tot Hazrat Umar en zei: "Waar gaat dit allemaal over? Vandaag is een dag om blij te zijn dat Allah de Almachtige de moslims de overwinning heeft geschonken. En jij zit hier te huilen." Hazrat Umar antwoordde: "Misschien heeft het nieuws jou niet bereikt van wat er gebeurde na het behalen van de overwinning." Hij vroeg wat er gebeurde en Hazrat Umar zei: "Het vijandelijke leger kwam van achteren op ons af en viel ons opnieuw aan. Dit had tot gevolg dat het moslimleger zich verspreidde en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd gemarteld." De Ansari metgezel zei: "Umar, zelfs dan is er geen reden om te huilen." Hij had nog 1 dadel in zijn hand. Hij gooide die meteen weg en zei: hij sprak de dadel toe: "Tussen jou en mijn God." Hij richtte zich niettemin tot Hazrat Umar of de dadel. Hij zei: "Tussen jou en mijn God is niets meer dan deze dadel." Hij wendde zich toen tot Hazrat Umar en zei: "Umar, als de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is gemarteld, wat blijft er dan nog voor ons over in deze wereld? We moeten ook gaan waar hij heen is gegaan." Nadat hij dit gezegd had, pakte hij zijn zwaard en in zijn eentje lanceerde hij een aanval op het vijandelijke leger, die in de duizenden liep. Maar wat zou 1 man tegen duizenden kunnen doen? Hij werd van alle kanten aangevallen en viel als martelaar. Na de strijd, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een zoekgroep naar hem stuurde, ontdekten ze 70 stukken van zijn lichaam. Volgens sommige overleveringen was zijn lichaam onherkenbaar. Uiteindelijk kwam zijn zus of een ander familielid en herkende hem aan een vlekje op zijn vinger. Toen, terwijl hij bij een andere gelegenheid hetzelfde incident noemde, zei Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu: "Tijdens de slag om Uhud, toen het gerucht zich verspreidde dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gemarteld was, zag hij, namelijk de oom van Hazrat Anas, Hazrat Umar zittend op een kleine heuvel, huilend. Hij vroeg hem: "Umar, wat is er aan de hand? Waarom huil je terwijl de moslims de overwinning hebben behaald?" Hazrat Umar antwoordde: "Heb je het niet gehoord? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is gemarteld." Toen de oom van Hazrat Anas dit hoorde, was hij op dat moment dadels aan het eten. Hij had maar 1 dadel in zijn hand, die hij weggooide, en zei: "Is er nog een andere barrière tussen mij en mijn Heer?" Toen zei hij, vanwege zijn liefde voor hem, tegen Hazrat Umar: "Umar, als de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar de volgende wereld is gegaan, waarom zit je hier dan te huilen?
Wij zullen hem volgen, waar hij ook mag zijn. Hij ging alleen en viel een leger van 3000 man aan. De ongelovigen dachten misschien dat hij gek was. Hij vocht dapper totdat hij werd gemarteld. Toen ze na het einde van de strijd naar hem op zoek gingen, vonden ze hem 70 stukken. Elk ledemaat werd afgesneden. Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu heeft details over zijn martelaarschap genoemd op meerdere plaatsen. Soms is het gedetailleerd en soms wordt het kort vermeld. In één geval zegt Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu, in een hadith wordt het genoemd dat Hazrat Malik bin Anas een Ansari metgezel was, die per ongeluk werd achtergelaten in de slag bij Badr en niet kon meedoen. Toen hij hoorde over de prestaties in de slag bij Badr van degenen die deelnamen, werd hij overmand door passie. Hij stond op en begon op en neer te lopen. Hij zei, helaas, wanneer ik een kans krijg, zal ik iedereen laten zien hoe een gelovige een offer moet brengen. Daarom nam hij deel aan de slag om Uhud. Toen de vijand plotseling van achteren aanviel, verloren de moslims hun houvast. Hij werd teruggeduwd en verplaatst naar een behoorlijke afstand van het slagveld. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd alleen gelaten en omdat de ongelovigen stenen gooiden, raakte hij gewond. Deze verwondingen zorgden ervoor dat hij op anderen viel die waren omgekomen. Toen de mensen zagen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor een korte periode was verdwenen, dachten ze dat hij was gemarteld. Daarom renden een paar mensen onmiddellijk naar Medina, dat op korte afstand was, en maakten bekend dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de marteldood was gestorven. Voor de mensen die op korte afstand op het slagveld waren achtergebleven, trof dit nieuws hen als een bliksemschicht. Onder deze mensen bevond zich Hazrat Umar radiyallahu anhu. Hij zat op een rots te huilen. Ondertussen liep Malik bin Anas radiyallahu anhu langs hem heen. En omdat hij voor de strijd niets gegeten had, at hij een paar dadels. Malik bin Anas had het slagveld verlaten op een moment dat de moslims overwinnaar waren geworden en de ongelovigen hadden verslagen. Hazrat Umar had echter het slagveld verlaten nadat de vijand nog een aanval van achteren had gelanceerd en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hierdoor gewond raakte en op de grond viel. En sommige metgezellen dachten dat hij was gemarteld. Dit was dus de reden dat Hazrat Umar huilde, terwijl Malik blij was voor de eerdere overwinning die ze hadden behaald. Daarom vond Malik het nogal vreemd dat Hazrat Umar huilde en keek hem verbaasd aan en zei, Umar, is dit een tijd om je te verheugen of om te huilen? Allah Almachtig heeft de moslims de overwinning geschonken en daar zouden we ons over moeten verheugen. Hazrat Umar hief zijn hoofd op en terwijl hij naar hem keek, zei hij, Malik, misschien ben je je er niet van bewust, maar het momentum van de strijd verschoof volledig. De vijand kwam van achter de berg en viel opnieuw aan. Niet in staat om deze aanval te verdragen, viel het moslimleger uiteen en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd gemarteld. Op dat moment hield Malik zijn laatste dadel vast en hij gooide het op de grond en zei, behalve deze dadel is er niets anders dat tussen mij en mijn geliefde staat. Hij keek toen naar Hazrat Umar en zei, als het waar is wat je zegt, zelfs dan is het geen gelegenheid om te huilen. We moeten ons ook voorbereiden om te gaan waar onze geliefde, namelijk de heilige profeet, naartoe is vertrokken. Na dit gezegd te hebben, nam hij zijn zwaard uit zijn scheede en ging de vijandelijke linies in. Hoe kon één man het immers opnemen tegen een leger van honderden? Binnen de kortste keren was zijn lichaam in stukken gehakt en over de grond verspreid. Toen de Almachtige God de overwinning aan de moslims schonk, droeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hen op Malik bin Anas te zoeken. En de mensen vertelden hem dat ze hem nergens konden vinden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf opnieuw instructies om hem te vinden. Tegen die tijd kwam zijn zus naar het slagveld rennen, toen ze het schokkende nieuws hoorde dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was gemarteld. Ze zag de afgehakte ledematen van een lichaam en realiseerde zich dat het haar broer Malik was, omdat ze een van zijn vingers herkende en vervolgens de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam informeerde. Dit was de liefde die de metgezellen hadden voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Ik zal dit in de toekomst blijven vermelden, als God het wil. Bid vooral deze dagen voor de Ahmadis in Jemen. Ze gaan door extreem moeilijke tijden. Bid ook voor de moslim ummah. Mogen Allah de Almachtige hen verenigen als één en verstand en begrip in hen inboezemen. Bid voor de algemene toestand van de wereld, aangezien het snel richting oorlog gaat. Mogen Allah de Almachtige genade hebben. Na de gebeden zal ik 2 begrafenisgebeden in afwezigheid leiden. De eerste is die van de gerespecteerde Dr. Hafiz Abdul Hamid.
Kamanga Sahib, die diende als de Naib Amir van Sierra Leone. Hij overleed door de beschikking van Allah na een korte ziekte op 13 januari op de leeftijd van 45 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bij de gratie van Allah de Almachtige was hij een Musi. Musa Mewa Sahib, de Amir van Sierra Leone, schrijft: Dr. Kamanga Sahib was de grootste donateur van Chanda Wasiat in heel Sierra Leone. Toen ik een beroep deed op de leden om grond te kopen voor de nieuwe locatie voor onze Jalsagah, leverde Dr. Sahib de hoogste bijdrage hieraan en doneerde $10.000 voor zijn overlijden. Dr. Sahib wijde 5 jaar van zijn leven aan het dienen onder het Nusrat Jahan-programma. Aanvankelijk werd hij in Nigeria geplaatst, maar terwijl het papierwerk werd verwerkt, werd daar een Pakistaanse arts geplaatst en kreeg hij de kans om in een ziekenhuis in Freetown te gaan werken. Hij deed zijn werk met veel toewijding en de vergoeding die hij in die tijd van het ziekenhuis kreeg, schonk hij terug aan het ziekenhuis. Waarmee hij het ziekenhuis kon repareren en opknappen. Het totale bedrag was 200.000 leon. Hij had grote liefde voor Khilafat. Zijn grootste spijt in zijn leven was dat hij niet in staat was om de kalif van de tijd te ontmoeten. Hij deed veel moeite om mij te ontmoeten, maar het lukte hem niet om een visum te krijgen. Hij heeft dit 2 keer geprobeerd. Tijdens zijn medische dienst bood hij gratis behandeling aan patiënten die in financiële moeilijkheden verkeerden. Hij hielp veel Ahmadi-studenten van wie de ouders niet in staat waren om hun collegegeld te betalen. Hij was zeer betrouwbaar, hardwerkend en zou altijd anderen helpen. Hij was getrouwd met Dia Yata Kamanga, de jongere zus van Tommy Kano Sahib, die hier in het Verenigd Koninkrijk woont. Hij had 2 kinderen, een zoon en een dochter, waarvan de ene ongeveer 3 of 4 jaar oud is en de andere 2 jaar oud. Sayyidul Hassan Shah, een van de missionarissen daar, zegt: hij bezat veel kwaliteiten waarvan ik persoonlijk getuige was geweest. Toen Musa Mewa Sahib werd aangesteld als de nieuwe Amir, was Dr. Kamanga Sahib een belangrijk lid van zijn team. Hij behaalde een specialisatie in gynaecologie in Kenia en kwam daarna naar Sierra Leone. Een van zijn kwaliteiten was dat hij onvermoeibaar doorwerkte. Hij werkte dag en nacht en vergat daarbij volledig dat zijn vrouw en kinderen op hem wachten. Hij was een hafiz Koran en reciteerde de heilige Koran met een prachtige stem. Afgelopen Ramadan leidde hij de Tarawih-gebeden op het hoofdkwartier en de leden genoten er enorm van. Nederigheid was een andere grote kwaliteit van Dr. Sahib. Hij ontmoette iedereen altijd met een glimlach en hij hield zijn ziekte en pijn altijd verborgen voor anderen. Safir Ahmed Sahib, die als missionaris dient, zegt: Dr. Sahib had veel kwaliteiten en was erg bekend in de omgeving. Allah de Almachtige had hem gezegend met de kwaliteit van genezing. Mensen bezochten hem voor behandeling. En naast het geven van een fysieke behandeling, gaf hij hen ook een spirituele genezing door hen te informeren over de leer van de Ahmadiyya-gemeenschap. De overledene was regelmatig in zijn dagelijkse gebeden, in het naleven van de vasten en ook in zijn tahajjud-gebeden. Hij betaalde zijn financiële bijdragen altijd op tijd. Hij zou altijd zijn seculiere werk laten voor wat het was en altijd reageren op elk werk van de gemeenschap waar hij voor werd opgeroepen. Hij zou veel respect tonen voor de ambtsdragers van de gemeenschap en de missionarissen. Hij besteedde bijzondere aandacht aan het vrijdaggebed en verrichtte het vrijdaggebed in de moskee in Port Loko. Abdul Hai Karoma Sahib, die dienst doet als de tweede Naib Amir, zegt: Dr. Kamanga Sahib was ook een commissielid voor de vertaling van de heilige Koran in Mende, de lokale taal van Sierra Leone. Hij was regelmatig in zijn 5-dagelijkse gebeden en in het onderhouden van het tahajjud-gebed. Hij was een toegewijde van het leven in zijn ware essentie. Na het beëindigen van zijn dienst in het ziekenhuis waar hij werkte,
ging hij naar het Ahmadiyya ziekenhuis en werkte daar tot Maghrib en ging dan naar het missiehuis. Hij zou daar werken tot laat in de nacht en dan naar huis gaan. Hij zou vaak ware dromen zien en ze zouden in vervulling gaan. In overeenstemming met de instructies van de kalif van de tijd had hij een 10-jarig onderwijsplan gemaakt, zodat de gemeenschap in de toekomst veel bekwame leden zou hebben. Als naib emir had ik een zeer nauwe band met hem. Hij had veel goede kwaliteiten, waaronder zijn liefde voor de gemeenschap. Het vervullen van de rechten van Allah en de rechten van zijn schepping, vrijgevigheid, nederigheid en het brengen van financiële offers. Alwami Sisi Sahib zegt: hij werd in 1989 toegelaten tot de Jamiat al-Mubashirin in Sierra Leone en voltooide zijn opleiding in 1991. Hij haalde uitstekende cijfers en slaagde altijd met zeer hoge cijfers. Hij begon de Heilige Koran uit zijn hoofd te leren, waar hij voor het eerst werd geplaatst. Hij leerde zelfstandig de hele Heilige Koran uit zijn hoofd. Daarna begon de burgeroorlog en alle Pakistaanse missionarissen die daar gestationeerd waren, werden gedwongen te vertrekken. Dr. Sahib kwam toen naar Freetown en zette zijn werk als missionaris voort. In die tijd was hij ook plaatsvervangend voorzitter van de plaatselijke afdeling. Sommige goederen werden vanuit het hoofdkwartier van hier naar Sierra Leone gestuurd. De rebellen ontdekten dit en vielen het missiehuis aan. Ze verstopten zich in het plafond en wisten mij, dus degene die dit vertelt, te grijpen. Ze richtten een pistool op mijn hoofd en zeiden dat ik hen de sleutels van de opslagplaats moest geven. Toen we ons realiseerden dat de omstandigheden erg nijpend waren, kwam Dr. Gomanga, die de sleutels had, onmiddellijk naar beneden en overhandigde ze. De rebellen namen een paar dingen mee en vertrokken. Khalid Mahmoud Sahib schrijft: Dr. Sahib had grote liefde en oprechtheid voor Khilafat. Hij was een oprecht persoon. Hij was zeer respectvol naar iedereen. Hij was empathisch naar de gemeenschap toe. Hij was respectvol naar iedereen, naar degenen die ouder waren dan hem of jonger. Hij zou elk voorstel voor de vooruitgang van de gemeenschap onmiddellijk accepteren. Hij zou zeggen dat er altijd zulke oprechte mensen in de gemeenschap zouden moeten zijn, die elk moment besteden aan de vooruitgang van de gemeenschap. Er zijn maar weinig mensen die goed van kwaad kunnen onderscheiden. Dr. Sahib was een onverschrokken en dapper individu. Hij had een prachtige manier van spreken. Hij sprak tot iedereen met een zachte toon. Hij zou alles achterlaten om het gebed te verrichten. Zelfs als iemand hard tegen hem sprak, antwoordde hij zachtjes en adviseerde ook dat een Ahmadi niet zo hard moest spreken. Lajna-e-Maila, Verenigd Koninkrijk, bouwt een kraamkliniek in Sierra Leone. Dit is een heel groot project bij de gratie van Allah. De voormalige voorzitter van de Lajna, Dr. Fariha, is naar de voortgang gaan kijken. Ze zegt: ik heb gezien dat hij zeer heilzaam is voor de mensheid. Ze ontmoette Dr. Sahib toen ze naar de kraamkliniek ging kijken. Hij gaf zeer waardevolle suggesties met betrekking tot het Lajna ziekenhuis. Daarna gaf hij me een rondleiding door het overheidsziekenhuis. Zijn passie om de mensheid te dienen heeft me echt geraakt. Ondanks de ongunstige omstandigheden begroette hij de ontelbare patiënten die naar hem toekwamen met een glimlach op zijn gezicht. En toonde hij hen veel empathie. Hij had een buitengewone gehechtheid aan het dienen van de arme inwoners van zijn land. Hij dacht ook dat hij gestationeerd zou worden in de kraamkliniek, zodra deze klaar zou zijn. Maar Allah de Almachtige had zijn eigen plan. Zijn vrouw schrijft: mijn man was een vroom persoon. Hij was een oprechte en vrome Ahmadi van onze gemeenschap. Hij gaf altijd voorrang aan de gemeenschap boven zijn persoonlijke zaken. Voordat hij naar Senegal ging voor zijn behandeling, zei hij tegen mij: we hebben het volste geloof en vertrouwen in Allah de Almachtige. Dat is alles voor ons. Dus wat er ook gebeurt, maak je geen zorgen. Hij behandelde zijn patiënten en Ahmadis vaak gratis en gaf veel om hen. Ze zegt: veel van de kwaliteiten van mijn man heb ik na zijn dood van andere mensen geleerd. Ik getuig dat hij regelmatig de 5 dagelijkse gebeden verrichtte en ook de tahajjud gebeden. Zonder makkeren berekende hij hoeveel hij verschuldigd was voor zijn wasiyat en deed hij zijn bijdragen.
Elk jaar in de Ramadan reciteerde hij de heilige Koran minstens 1 keer in zijn geheel en hij moedigde mij aan om ook hetzelfde te doen. Hij was een geweldige echtgenoot en vader en hij hield ons erg gelukkig. Mogen Allah de Almachtige genade tonen en vergiffenis schenken aan de overledene en zijn rang verheffen. Mogen hij de helper en beschermer zijn van zijn vrouw en kinderen. De volgende vermelding is van Tahira Nazir Begum Sahiba, die ook bekend stond als Tahira Rashiduddin. Ze was de vrouw van Chaudhry Rashiduddin Sahib, een missionaris van de gemeenschap. Zij is onlangs overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bij de gratie van Allah de Almachtige was zij een Musia. Haar familie kwam in de kudde van Ahmadiyyat via haar grootvader van vaderskant, Hazrat Chaudhry Ghulam Hussain Sahib. Op dezelfde manier was haar grootvader van moederszijde, Hazrat Chaudhry Ghulam Haider Dhariwal, ook een metgezel van de beloofde Messias al-Islam. Zoals ik al zei, was zij de vrouw van Chaudhry Rashiduddin Sahib. In december 1958 werd haar nikah aangekondigd door Maulana Jalaluddin Shams Sahib in de aanwezigheid van Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu, die het stille gebed leidde. Ze vertelt over een van haar dromen. Ze zegt: in 1980 had ik de gelegenheid om de Majlis-e Mushawarat als afgevaardigde bij te wonen. De derde kalif Rahimullah Ta'ala was ook aanwezig op de bijeenkomst. Op de bijeenkomst vond een discussie plaats over wie tot de metgezellen van de beloofde Messias al-Islam behoorde en wie niet op basis van hun leeftijd. Ze zegt: toen ik thuis kwam, zei ik spijtig: O Allah, was ik maar aanwezig geweest in die tijd, dan zou ik ook tot de metgezellen behoren. Op dat moment zag ik een droom waarin ik de beloofde Messias al-Islam ontmoette. Hij lag op zijn rechterzij in mijn huis. Ik ging bij zijn kussen staan. De beloofde Messias al-Islam keek me met grote liefde aan en zei: wat brengt jou hier? Ik zei: uw heiligheid, ik wil u masseren. De beloofde Messias al-Islam gaf me zijn rechterhand en ik masseerde deze geruime tijd. Daarna ging de beloofde Messias al-Islam naar de binnenplaats voor het Maghribgebed. Ik ging ook naar de binnenplaats en zag drommen mensen. Sommigen stonden zelfs op de ramen en verandas om de beloofde Messias al-Islam te zien. Ik vroeg de menigte: hoe wisten jullie dat de beloofde Messias al-Islam in mijn huis was? Ze antwoordden: hoe kon de beloofde Messias al-Islam naar jouw huis komen? En wij bleven onwetend. Er was een oudere vrouw uit Chak 37 die rotis, namelijk platbrood, aan het maken was. Ik sprak haar aan en zei: laat de rotis liggen. De beloofde Messias al-Islam is naar mijn huis gekomen. Kom en zie hem. Hierna merkte ze op: in Shura werd besproken dat degenen die de beloofde Messias al-Islam zagen, tot de metgezellen worden gerekend. De beloofde Messias al-Islam verbleef 2 dagen en 1 nacht in mijn huis. Dus dat maakte mij een metgezel. Het is de grenzeloze genade van Allah de Almachtige. Hoe kan ik hem dankbaar zijn? Haar zoon, Dr. Alimuddin, woont hier in het Verenigd Koninkrijk. Hij is ook nationaal president van de gemeenschap in Ierland geweest en woont momenteel hier in het Verenigd Koninkrijk. Hij zegt: Allah de Almachtige schonk onze moeder ontelbare deugden. Opvallend waren haar band met Allah, haar persoonlijke liefde voor Allah de Almachtige en Allah de Almachtige's aanvaarding van haar gebeden. Met andere woorden, ze zou openbaringen ontvangen. Ze had persoonlijke liefde en genegenheid voor het Ahmadiyya Khilafat, wat prominent aanwezig bleef gedurende haar leven. En ze streefde ernaar om hetzelfde in haar kinderen voor te zetten. Hij zegt: tijdens onze kindertijd, wanneer er oudsten werden genoemd door onze moeder, dan waren zij niet prominent vanuit een werelds standpunt. In plaats daarvan waren zij kaliefen, of we hoorden altijd over prominente vrouwen. Onze moeder zou deze oudsten altijd vragen om te bidden. Dat ze altijd bad, betekende niet dat ze anderen niet om gebeden vroeg. Ze ging zelfs naar anderen toe en vroeg hen om gebeden. Hij zegt: daarnaast was het meest opvallend aspect van onze moeder de eer die ze voor de gemeenschap had. Op een dag gebruikte een van onze verre familieleden bij ons huis enkele onbetamelijke woorden over de gemeenschap. Over het algemeen zwijgen mensen als ze iets horen. Maar mijn moeder reageerde onmiddellijk streng op hem. Eerst hield ze hem tegen, daarna corrigeerde ze hem.
Het was algemeen bekend in onze familie dat ze compromissen kon sluiten als het op familieruzies aankwam. Maar de eer die ze voor zijn gemeenschap koesterde, zou haar nooit toestaan dat er ook maar één smet opkwam. Haar echtgenoot Chaudhry Rashiduddin, een toegewijde en missionaris, ging 2 keer naar Afrika voor de taak van propagatie, tabligh. Zij bleef in Pakistan en richtte al haar inspanningen op de opvoeding van haar kinderen. Hij zegt, we herinneren ons dat als het over ons broeders ging, ze altijd onze persoonlijke vrienden kenden. Wie ze waren en wat voor soort mensen ze waren. Ze vertelde ons altijd dat we niet zomaar met iedereen bevriend moesten raken, maar met jongens in onze omgeving die deugdzaam waren en goed in hun studies waren. Hij zegt, iets waar ik zelf getuige van was dat ze vaak bevriend was met zulke vrouwen die een band van liefde hadden met Allah de Almachtige. En ze zou zelf zeggen dat ze het niet leuk vond om met wereldse mensen te zitten, maar de voorkeur gaf aan zulke mensen die eenvoudig waren en interesse hadden in het geloof. Haar dochter Zubda Sahiba zegt, zowel Abida als Zubda. Beide dochters zeggen, sinds we ons kunnen herinneren, vonden we onze moeder toegewijd aan aanbidding, biddend, gezellig en vriendelijk. Ze aanbad heel vurig en ze verrichtte hartstochtelijk vrijwillige gebeden en tahajjud-gebeden. Als er een probleem was, sloot ze zich op in haar kamer en bleef voor langere tijd in gebed. Ze ervoer ook de tijden van financiële moeilijkheden, waar een toegewijde mee te maken krijgt. Maar ze doorstond die tijden met geduld, verdraagzaamheid en toewijding, terwijl ze haar vertrouwen in Allah de Almachtige stelde. En ze zou altijd vragen aan Allah de Almachtige. Ze had ook de eer om hajj te verrichten. Allah de Almachtige vervulde deze wens van haar. Ze deed itikaf 11 keer. Haar dochters zeggen, de vrouwen die kwamen, noemden vooral haar vriendelijkheid, goede zeden en gezelligheid. Ze bestudeerde vooral religieuze boeken. Ze genoot vooral van het lezen van boeken over het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Ze besteedde speciale aandacht aan het vrijdaggebed en ging enkele uren eerder naar de moskee om vrijwillige gebeden te verrichten. Een van haar zonen, Salimuddin Sahib, is missionaris en dient tegenwoordig als Nazir Umureyama in Rabwa. Hij zegt, mijn moeder was de vrouw van een leven toegewijde en haar nikah, zoals ik eerder vermeldde, werd aangekondigd door Jalaluddin Shams Sahib en Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu leidde het stille gebed. Haar vader, dus de vader van Tahira Sahiba, vertelde het incident dat hiermee te maken had, dat de nikah van haar man eigenlijk met iemand anders zou plaatsvinden en dat alle regelingen waren getroffen. Maulana Abul Atta Jalandhari Sahib radiyallahu anhu zou de nikah aankondigen in Masjid Nusrat in Rabwa. Alle gasten waren gearriveerd, maar Hazrat Maulana Abul Atta Jalandhari Sahib kondigde ieders nikah aan behalve de zijne, zeggende dat aangezien hij een leven toegewijde was, zijn nikah aangekondigd zou worden door Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu. Of het zou plaatsvinden in zijn aanwezigheid. Het gebeurde zo dat na enige tijd de kant van het meisje, waar het huwelijk oorspronkelijk zou mee plaatsvinden, op de hoogte bracht van hun weigering. En toen vond zijn nikah plaats met Tahira Sahiba en dit huwelijk bleek zeer gezegend te zijn. Ze bood regelmatig financiële bijdrage aan. De secretaris van Financiën in Canada schreef haar, ik zag een droom dat ik het register opende en de financiële bijdragen boekte. Toen Tahira Rashiduddin Sahiba naast me kwam zitten. Ik vertelde haar dat als zij $5000 zou bieden voor Tahrik-i-Jadid, haar naam zou worden opgenomen in het register van 5000 en ze verklaarde zich in de droom daartoe bereid. Ze was op dat moment op bezoek in Pakistan en toen ze terugkwam vertelde ze haar de droom en ze zei dat ze verwachtte dat ze precies dat zou doen. Toen ze de droom vertelde, bood Tahira Sahiba onmiddellijk $5000 aan. Allah de Almachtige had haar een goede financiële positie gegeven. Mogen Allah de Almachtige haar vergiffenis en genade schenken en haar kinderen in staat stellen om de erfenis van haar deugden voor te zetten.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر